Goedenavond, welkom. Hi. Hi, Leon. Mieke Timmermans. Hi, Gelle. Hi. Dit is onze jury, streng maar rechtvaardig. Goedenavond. Hier is de plek waar je alles op mag leggen wat je de jury wil laten zien. Is er iets wat jullie bij hebben wat de jury moet zien? Kijk. Zo. En jullie hebben dadelijk een minuut om te pitchen. En daarna gaan we nog enkele vragen aan jullie stellen. Jij doet de pitch, neem ik aan? Ja. Ben je er klaar voor? Ja. Ja? Dat is een minuut, helemaal voor jou. Ja. Be chic, be Miek. Wat Hermes kan, kunnen wij beter. Miek is het nieuwe fashionmerk dat exclusieve en tijdloze leren tassen en accessoires op de markt brengt. Elke tas heeft een uniek detail van echt struisvogelleer. Echt struisvogelleer is ontzettend kostbaar en exclusief leer. Dit maakt Miek uniek. Miek ligt op dit moment in 83 winkels in Nederland en in België. Per week werft Miek 4 tot 5 nieuwe klanten. We groeien erg snel, maar dit is pas het begin. Miek wil samen met Liof sneller gaan groeien door agentschappen en marketing. Hierdoor wordt Miek wereldwijd succesvol. Dus Hermes, pack your bags. Dankjewel. De struisvogel is zeker een vrij lullige vogel, want hij kan niet vliegen. Maar het is ook een mooie vogel en hij wordt wel 50 tot 60 jaar oud. Hoe oud is deze geworden? Nou, bij ons is het zo het geval, struisvogel is natuurlijk geen beschermd diersoort. Er zijn geen licenties of vergunningen voor nodig. En ze worden eigenlijk gekweekt. Je ziet overal tegenwoordig in de supermarkt struisvogelbiefstuk. En wij gebruiken het leer om daar mooie, bijzondere producten van te maken. Ik kijk meteen naar jou. Ja, natuurlijk. Heb jij, wat heb je allemaal in huis op struisvogelgebied? Nou, op struisvogelgebied niet zoveel, maar op tassengebied heel veel. Ja. Dat geloof ik graag. En dat is eigenlijk ook meteen de belangrijkste vraag van mij. Hartstikke leuk, maar waarmee onderscheid je je nou echt? Nou, wij eigenlijk voornamelijk door de unieke designs met het unieke detail van struisvogelleer. Want je ziet natuurlijk overal leren tassen, die zijn natuurlijk ook prachtig. Alleen wat het hiermee is, het is natuurlijk een super kwaliteit met super materiaal, wat naarmate het dragen alleen maar mooier wordt. Ik weet niet of jullie je misschien een keer willen voelen of in handen willen houden. Ja, breng hem maar. Prima. En overal zit dus dan ook een certificaat van echtheid bij, dat het echt struisvogelleer is, omdat dat natuurlijk het bijzondere is. En je kunt hier echt voelen waar de veertjes hebben gezeten. Dus in alle tassen zit eigenlijk een uniek detail. Dus hier zitten bijvoorbeeld 2 banen. En bij de andere aan de zijkanten. En zo doen we dat er eigenlijk in verwerken. Wat is jullie werkverhouding? Nou, ik ben de stagiaire van Mieke en ik ben verantwoordelijk voor de marketing. Dus ik zorg dat Mieke op een creatieve manier een grote naamsbekendheid opbouwt. En jij bent de baas? Ja. Ik begrijp dat die tas €1500 kost. Ja, maar deze, we hebben alleen... Dat is eigenlijk een mannenreactie, hè? Dat je dat al veel vindt. Nou, wat wij hebben gedaan, Is dat veel of weinig trouwens? Ik vraag mij af, jullie zeggen heel resoluut, wij doen het beter dan Hermes. Nou, Maar wat doen jullie dan, wat onderscheidt jullie van Hermes als jullie met een tas komen van €1500 waar Hermes haar naam heeft om dat waar te maken? Nou, wat wij doen, wij verkopen geen tassen van €1500. Onze prijsklasse zit tussen de €150 en de €350. Maar we hebben natuurlijk voor de marketing en voor reclame hebben we bepaalde it-bags gemaakt die volledig van struisvogelleer zijn, omdat dat ons onderscheidt. En aan de hand daarvan worden wij geïnspireerd om overal een detail in te verwerken in een prijsklasse van €150 tot €350. Was dit je stage? Mijn stage duurt tot februari. Oké, dus daarna sta je er alleen voor. Nou, ik heb me ingeschreven als erkend leerbedrijf. Die goedkeuring moet ik nog krijgen. Dat we natuurlijk ook met meerdere stagiaires samen kunnen gaan werken. Dank jullie wel. Graag gedaan. Ja. En, hoe ging het? Ja, het ging goed. Naar onze proef ging het goed. Ik had het gevoel dat de jury bijna niet aan het woord kwam, klopt dat? Oh ja, ik praat nog wel graag, ja. Waarom gaan jullie winnen? Nou ja, ik hoop dat we gaan winnen, omdat het voor ons natuurlijk echt een ideale, snelle doorstart zou kunnen hebben. We zitten natuurlijk al gevestigd in 83 winkels, maar we willen natuurlijk de doorstart naar het buitenland gaan maken. En ik hoop dat we hierdoor die kans krijgen. Ja, maar wat een power. Dit is toch, die gaat het toch gegarandeerd maken. Kijk, het is niet een onderscheidend product, maar het is toch geweldig, zo'n meisje. Ik vind het fantastisch. Maar ook een hele andere fase waarin zij met haar product en productgroep zit, zeg maar. Dus zij doet alles zelf. Die gaat alles oplossen, ook bij ze tegenaan Zo liefst in die 83 winkels zelf te verkopen ook je ziet het daar morgen verkopen. Nou, maar ze is, kijk, vrouwen hebben vaak dat ze het allemaal heel klein willen houden en alles zelf willen doen. Maar ze neemt toch mensen aan of
Of althans stagiaires, wil agenten gaan inhuren. Ik vind het...